wat een hopeloos geknoei. Wat de sof van een prof. Oei, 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 kijk, er geeft hem weer een loei. Hij neemt alles verkeerd op zijn slof. Dat knaapje met zijn dure benen kost de club een ton. En niemand die hem ruilen kan zonder een kassabon. Oei, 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 wat een hopeloos geknoei. Wat de sof van een prof. De voetbalclub, het goede doel, staat er belabberd voor. Die kocht laatst Kees de Knaller, een beroemde middenvoor. Liefst 100.000 gulden werd er voor hem neergeteld. Helaas, hij kan er niets meer van, het is zonde van het geld. En elke zondag weer gaat het publiek tekeer. Oei, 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 wat een hopeloos geknoei. Wat de sof van een prof. Oei, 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 kijk, er geeft hem weer een loei. Hij neemt alles verkeerd op zijn slof. Dat knaapje met zijn dure benen kost de club een ton. En niemand die hem ruilen kan zonder een kassabon. Oei, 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 wat een hopeloos geknoei. Wat de sof van een prof. Wanneer dat nog een week of wat zo door zal blijven gaan, dan staat de club, dat staat wel vast, heel zielig onderaan. De penningmeester is allang zijn laatste centen kwijt. Maar Kees rijdt in een dure slee, want hij is bij de tijd. En elke zondag weer gaat het publiek tekeer. Oei, oei, oei. Oei, oei, oei. Dat knaapje met zijn dure benen kost de club een ton. En niemand die hem ruilen kan zonder een kassabon. Oei, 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 wat een hopeloos geknoei. Wat de sof, wat